Hoi, ik ben Tom Lassing. Ik ga het hebben over Neo Finance. Wat is dat nou precies? Nou, er zijn meerdere bedrijven die zichzelf Neo Finance noemen. Dit gaat om het bedrijf in Litouwen dat crowdlending aanbiedt. En wat is nou P2P crowdlending? Nou, dat gaat erom dat er iemand een lening wil, een consument in Litouwen, die wil een lening van, zeg even 20.000 euro. En een heleboel mensen gaan die lening vullen. En ik doe bijvoorbeeld mee met 50 euro en jij doet mee met 25 euro. Nou, dat kan met bedragen tussen de 20 en de 500 euro. Er zullen dus meerdere leners moeten zijn om die volledige lening te vullen. En hoe gaat het dan in zijn werk? Neo Finance die gaat dat administreren. Die gaat dat koppelen via internet. Alles is via internet. En dan komt dat contract uiteindelijk op jouw naam. Neo Finance die gaat voor jou, als jij daar een account opent, een rekening open bij de Nationale Bank van Litouwen. Dat is een soort van spaarrekening. Daar moet je dan geld heen sturen. Daar kan alleen jij bij. Tenzij je tegen Neo Finance zegt, ik wil die lening hebben. Nou, dan krijgt Neo Finance van jou de toestemming om dat geld eraf te halen. Neo Finance kan er wel geld uit storten, dus als er rente en aflossing is betaald op de lening, gaat dat naar die rekening van jou. Maar alleen jij kan daarbij, en je moet het zien als een soort van spaarrekening, want je kan er niet rechtstreeks verder iets mee doen. Je kan alleen maar vanaf jouw eigen rekening, op jouwzelfde naam als waar die rekening staat, geld heen en weer sturen. Dus het is een vrij zekere rekening, zit ook gewoon de garantie op, zoals we die ook hier kennen met hun 100.000 euro. Maar je wil eigenlijk geen geld op die rekening, want je wil het in lening hebben. Neo Finance zorgt ervoor, is de administrateur voor dat hele gebeuren en zorgt dat dat allemaal wordt geregeld. Als iemand niet betaalt, Neo Finance gaat erachteraan. Het wordt helemaal geregeld, kost je niks. Ze zorgen ervoor dat diegene gaat betalen. En als die niet gaat betalen, dan wordt de rechter ingeschakeld, de deurwaarder ingeschakeld. Kost jou niks, kost alleen die lener inderdaad dan weer geld. Want die moet dan meer gaan betalen, want een deurwaarder kost ook geld. De rechtergang kost geld. Nou, dat gaan ze allemaal doen. We hebben al jaren ervaring met dit verhaal. Ze zijn in 2016 begonnen. In 2018 ben ik met een account begonnen. En dat loopt fantastisch, moet ik zeggen. Dus in die zin, ik ben er heel tevreden over. Maar je moet wel weten wat je precies wil. En daar heb ik dan een uitleg over gegeven. Maar ik zal eens eventjes met jou naar de website van Neo Finance gaan. Dan kan je zien hoe dat er dan uitziet van binnenuit. We gaan even naar Neo Finance. We zijn hier in mijn account en we zien hier rekeningssaldo. Ik heb 848 euro cash. Nou, dat is veel geld. Ik heb er net naartoe gestort. Dus dat moet snel worden ingezet in leningen, want dit cashgeld levert geen geld op. Nou zie je op de tabblad, hier zijn 5 tabbladen, het tabblad investeren geeft hier de open markt. Er staan op dit moment slechts, dat is echt weinig, 3 leningen open. En je hebt leningen van A+ tot C-. Er zijn ook D- en E-leningen die worden niet aangeboden. A+ is de meest veilige, heeft ook de laagste rente. C- is de minst veilige, heeft de hoogste rente. Je ziet hier in dit geval een lening van 25%. In die lening loopt 60 maanden. En die persoon vraagt 10.000 euro. En ik heb al 25 euro ingezet. Dus ik vind het, ondanks het hoge risico wat erin zit, vind ik toch dat dit een lening is waar ik in wil gaan zitten. Nou, hoe kan ik dat dan bekijken? Want ik wil toch meer weten dan alleen dit. Dan druk ik op dit knopje van dat nummer wat diegene heeft gekregen. En dan zie ik hier iets meer. Ik zie dat het zijn betaling gaat zijn van 322 euro. Dan moet die persoon betalen. En ik zie dat er al 76,59% is geïnvesteerd van die hele lening. Het betreft een man, 36 jaar. Hij is getrouwd, heeft een middelbare school afgerond en heeft een auto als onderpand. 1 persoon is afhankelijk van hem, dat zal zijn vrouw dan zijn. Inkomen is 1009 euro netto. En dan moet je weten, het inkomen in Litouwen is een stuk lager als dat wij gewend zijn in Nederland en België. Maar dat komt onder meer omdat wonen daar heel veel goedkoper is. Het is een groot land met relatief weinig mensen, dus grond is goedkoop, wonen is daar ook goedkoop. Deze persoon heeft in ieder geval al 1 jaar dit werk. En er is uitgegaan van 1000 euro dat zijn inkomen is. Hij heeft nu al bijna 38% van zijn netto inkomen wat hij uitgeeft aan de leningen. Mag maar maximaal 40% zijn. Dus dat maakt dat die rente omhoog gaat, risico verder. Maar we kunnen ook kijken naar zijn schuldgeschiedenis. Hoe heeft hij vroeger het gedaan? Nou, dan zien we hier 2008, 2009 was hij bijzonder slecht met betalen.
Dat is een hele tijd slecht gegaan en dat heeft toen heel lang geduurd. Eén zo'n lening, 16 jaar heeft hij erover gedaan om hem af te betalen. Hij kan nu alleen maar een nieuwe lening aan, omdat hij al die oude leningen heeft afbetaald. Dus uiteindelijk is het hem gelukt om van die oude lening af te komen. Dat is het risico dat je dus neemt. Deze persoon heeft er heel lang over gedaan om die leningen af te betalen. Maar hij heeft het wel gedaan. Hij heeft daar heeft hij er zeer lang over gedaan, hij heeft het toch voor elkaar. Nu gaat hij weer lenen. Is dat slim? Nee, dat is niet slim, want 25% rente is heel hoog. Maar hij wil het toch, maar daarom krijg je 25%, want er zit een risico aan. Dat is dus de keuze die je maakt. Durf je het aan om deze lening aan te gaan? En ik durf het aan met €25. Dat is niet veel per lening, maar ondertussen, en dan gaan we even bij het tabblad Mijn Beleggingen kijken. Ondertussen heb ik dan al wel 2585 leningen uitstaan, plus 39 met een verzekering, die bestaat niet meer in de verzekering. Dus ik heb meer dan 2600 leningen uitstaan. En hoe groot is dan mijn portefeuille? Nou, daar kunnen we in het overzicht kijken. Mijn portefeuille is op dit moment bij €95.608, waarvan in de portefeuille, dus in leningen, €94.734. Dus dat is mijn portefeuille. Er is €25, die hebben we net gezien, is gereserveerd. Dat staat nu klaar voor die lening. Als die lening vol is, dan wordt die pas eventueel afgenomen. Dan mag diegene kiezen. Maar dat staat dus klaar. En €849,13, die zien we hier en die zien we hier. Die staat nu nog open om dus geïnvesteerd te worden. Even in heel korte lijnen. Dit is dus het verhaal. Dit kan allemaal geautomatiseerd worden. Daar heb ik video's over gemaakt. Dus daar hoef je niet angstig over te zijn van, oh, hoe moet dat dan? Ik heb gratis video's gemaakt. Ik heb zelfs een betaalde cursus gemaakt, zodat je dat helemaal van A tot Z kan leren. Maar goed, het hoeft niet, want het is niet ingewikkeld. Maar als je die cursus afneemt, ik garandeer je, dat geld wat het kost, haal je er dik uit. Want ja, je gaat het direct goed doen. En hoe sneller je dit goed doet, hoe meer het oplevert. Hoeveel levert het dan op? Dan gaan we even bij de investeringsportefeuille kijken. Op dit moment, zonder herinvestering, ongeveer 10,65%. Met herinvestering van rente en aflossing. Er wordt afbetaald op basis van annuïteit. Dus iedere maand rente en aflossing. 13,19%. En op dit moment krijg ik dan binnen rente en aflossing meer dan €2000. En kijken puur naar hoeveel rente ik daadwerkelijk krijg. Dat zien we dan hier. Moeten we eventjes wachten. Dan ga ik deze even leeggaan. Ontvangen rente was afgelopen maand €918. Dat is dus een extra inkomen wat ik realiseer. Dat inkomen gebruik ik nu nog om nog meer leningen te nemen. Maar dat is mijn extra inkomen wat ik al haal uit deze portefeuille. Mijn doel, want ik heb er ook een doel mee, is om over 8 jaar, een kleine 8 jaar, €250.000 op deze rekening te hebben. En dan niet meer te herinvesteren. Dus dan heb ik gewoon 10%. En dan heb ik gewoon jaarlijks €25.000 aan inkomen alleen uit dit account. Dat is mijn doel. Daarom doe ik dit. Dus ja, dat maakt dus waarom ik zeg, ja, ik vind het gewoon ideaal. Omdat de investering, je bepaalt zelf je risico en hoeveel rente je wil ontvangen. Het is een bewezen concept. Neo Finance doet dat heel erg goed en de meeste mensen betalen keurig. En het rendement wat je zag is dus het geschatte rendement, we weten natuurlijk niet in de toekomst, maar inclusief de mensen die niet betalen. Dat is er al een beetje in meegerekend. Maar zou het nog iets minder zijn, dan is het ook nog niet erg. Maar ik reken zelf normaal gesproken altijd met 12%, maar je zag al, ik zit nu al boven de 13%. Dat is dus P2P crowdlending. Ideaal, zeker als je nog niet eerder hebt belegd, is dit een prachtige manier om ermee te beginnen. Je kan al inleggen vanaf €20. Nou, gemiddeld leg ik voor €35 in. Ik heb ook nu een zakelijk account sinds kort en daar leg ik voor €75 gemiddeld in. Maar je kan dus ook met de zaak, de BV of de eenmanszaak, kan je dus ook een account openen. Maar je moet allereerst een privé-account hebben en dan daarop voortborduren. Heb je behoefte aan meer informatie, ga dan naar www.p2pfinance.nl. Daar kan je meer vinden, daar vind je ook de link om je aan te melden. Als je een rekening opent,
en je stort daar minstens €50 en die zet je in leningen, dan krijg je €20 bonus van Neo Finance. Dat is toch mooi meegenomen. Je kan eventueel de cursus die ik heb gemaakt kopen. Als je dat doet, doe het dan voordat je het account bij Neo Finance gaat openen. De reden dat ik dat zeg is, het openen van een Neo Finance account is vrij ingewikkeld, want het is een financiële instelling. Ze hebben alle vergunningen, maar je moet dus een heleboel informatie geven. Dat moet je op de juiste manier doen. In de cursus leg ik dat uit, dan ga je daar heel makkelijk doorheen. Dus vandaar dat ik zeg van koop die cursus, dan heb je dat in ieder geval al van tevoren. Dan gaat het gewoon allemaal wat sneller. Het is een advies, moet je kijken of je dat wil. Het hoeft allemaal niet, je kan het echt zonder cursus ook wel, maar dan wordt het een stuk moeilijker en je doet er wat langer over om het te leren. Er is nog veel meer in Neo Finance, maar voor nu denk ik dat je dan voldoende hebt om te overwegen of dit iets voor je is. Als je dit een interessante video vond, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op belletje, dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar p2pfinance.nl en ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!